wens gaat voor Pink Floyd Project op 3, 4 en 5 september 2024 in vervulling. De tributeband reist af naar Rotterdam Ahoy voor 3 concerten die in het teken staan van de allerlaatste concerten van Pink Floyd in Nederland. Precies 30 jaar eerder in de Rotterdamse Kuip. De RTM Stage is 3 avonden uitverkocht en gevuld met ruim 12.000 liefhebbers van Pink Floyd. Ja, het gaat absoluut vooruit. Dat we zeggen, we gaan nou een jaar of 8 al in de Nederlandse theaters, gaan we full speed, zeg maar. Dat bloedt steeds wat hetzelfde. Dat binnen 30, 40 shows op ierbasis, of net op ierbasis, maar per seizoen. Dat gaat heel steady. We gaan nou de concerten vorig jaar september in Ahoy. En daar juist in dat er internationaal dus nou wel interesse komt. Dus dat piekt er wel uit. Zeg maar. En de interesse in het buitenland begint nou ook te komen. Dus na 20 jaar zit misschien nog eens een keer heven. Ja. Hoe onderscheid je? Want er zijn natuurlijk meer Pink Floyd Project-achtige groepen die het mij, zeker in deze tijd, alles draait om tributes en om coverbands. Ja. Maar je krijgt de grote zaal, je gaat naar Hooijdwaan, was het al zeist. Wat onderscheid je? Daar zitten we zelf ook wel eens goed over te denken van wat is dat nou exact. Hè? We jaren ondertussen wel bij de gevestigde orde. We stellen u zelf de vraag, ik wil gauw eens van waar staan wij nou tussen alle tribute-geweld? Want het is overal, dus de theaters, maar en alle podia worden nou vult met tributes. Hè? Maar dat maakt het net uit of dat de Pink Floyd is of wat oors. Er is heel veel aanbod. Gaan wij is het concurrentie? Gaan we erop mee? Waar staan we? En dat is nog wel heel lastig te beantwoorden. Wat ons onderscheidt in het theater is dat wij echt iets oorsdagen. We hadden er een regisseur op zitten. We hebben er een heel verhaal onvast regisseerd, zeg maar. En dat onderscheidt dus wel echt van wat we in theater dagen. Ja, dat is net gewoon de muziek spelen en that's it. Wat de meeste bands dagen. Maar dat is echt wel een oorverhaal. Wat we in Ahoy doen, dat is gewoon een exacte kopie van de show. Dus ik denk dat het onderscheid er echt in zit dat wij of iets exact nabouwen. Wat Pink Floyd die had. Zoals 94 wat we in Ahoy die had. Of het echt helemaal naar uw eigen hand trekken en zeggen van we houden de muziek en het gevoel oerein, het verhaal van de teksten en van de muziek, maar we uw eigen visie anno nu er wel op en dat jou een heel mooi gecombineerd beeldverhaal ik in de theaters en daar zit denk ik het onderscheid van waar wij ons mee onderscheiden. Krijg je die reacties uit het publiek? Want je bejaarde natuurlijk wel eens de motivatie om wonder Jim te gaan en net naar een oor. Wat voor reacties krijg je meestal? Van wat weer de oerwaring van de meesten om daarheen te gaan? Toch het Pink Floyd verhaal of de combinatie wat Jim ermee doorgaat? Toch ik die combinatie. Zeg maar. Natuurlijk dat we het goed nooit spelen. Dat is het grondbeginsel. Je moet het goed spelen. Want want je doelgroep zit ik op de milliseconde te zien of het oké is. Hè, volgens mij. Ja, ze weten alles. Dat is hartstikke mooi om te zien. Ja, maar ingewikkeld. Ja, en ik heel ingewikkeld. Ja. Maar dat doen we een tijd. En dat kan we van zeggen, dat doen we gewoon wel goed. Dus dan ga ik verder zeggen van, waar kunnen we ons nog in onderscheiden? In de nijste show Wish You Were Here bijvoorbeeld. Ja, daar hebben we in een van de vestjes Have a Cigar bijvoorbeeld. Dat gaat over Pink Floyd die bij de grote platenbazen komt als jong bandje. Zegt van wat is nou de opvolger van Dark Side en hoe gaan we het ompassen? Het clichéverhaal van de grote baasjes dat er met geld verdienen worden en de band zei maar we willen gewoon muziek maken, wist wel. Daarin dat beelden we ik echt uit met een platenbaas in een wat gestreept pak, met een sigaar en de dames die een hele choreografie dansen. Nou, dat is best wel uitdagend en ik wel apart dat je bij een Pink Floyd concert, theaterconcert, een sketch had waar gewoon een hele complete gechoreografeerde dans in zit. Nou ja, dat maakt het verschil wel, bijvoorbeeld als voorbeeld. Er is een documentaire maken, Wilfried, de best verantwoordelijk voor. Maar ik ben even over het spektakel van Pink Floyd Project. Want door is daar op een andere manier
roen als de muzikanten. Ja. Vertel eens, wat is Joost? Is het een gigantische organisatie, is daar zo, hè? Ja, het is een hele productie. Dat is ook hartstikke mooi om te zien natuurlijk als documentairemaker. Maar ik denk in totaal een man of 40 qua productie ook de opbouw. En band, visuals, de props, dus de dingen die ook bij het vorige concert waren, moesten geïnstalleerd en gemaakt worden. En een hele productie, dat klopt. Ja. Hoe is dat om daar onderdeel van te wijzen? Ik bedoel, daar is er echt tussen. Ja, dat is mooi. Je voelt de spanning ook wel een beetje. Ik was natuurlijk ook wel van tevoren, had het met anderen wel een beetje over gehad. Van, de band die heeft natuurlijk zijn eigen focus, die moet optreden. En ik heb een ander doel. Ik wil gewoon alles vastleggen. Ik wil ook mensen voor de camera hebben. En het is natuurlijk af en toe wel even kijken van wanneer kan dat, wanneer mag dat. Dus het was wel, dat was wel even manoeuvreren, zeg maar. Maar dat is ook, dat hoort erbij. Het was een hele serieuze aangelegenheid. Het was allemaal precies in het draaiboek. Alles was helemaal gepland. Dus we hadden maar 2 dagen tijd om heel Ahoy, zeg maar, het podium op te bouwen. Dus ja, dan moet er wel wat gebeuren. Ja. Ja. Wie het verhaal was vertellen woest? Het hele verhaal? Of had een bepaalde verhaallijn in die documentaire lijn? Ja, nou, ik wou gewoon laten zien een blik achter de schermen, zeg maar. Wat is er voor nodig om zo'n grote productie voor elkaar te krijgen? En vooral ook de passie van de band. Maar ook de passie van de techniek. De passie van alle mensen eromheen. Het hele... Ja, je kan een keer laten zien van wat gebeurt er allemaal. Hè? Normaal als publiek zijn, dus je staat ergens en denkt, wat super en wat mooi. Maar wat moet er allemaal gebeuren, hè? Voordat je het voor elkaar hebt. En het is een beetje in 2 delen. Dat is natuurlijk de tarering, de opmaat, die concerten. Maar het concert zelf werkt, hè? Ja, inderdaad. En muziekdocumentaire is in mijn ogen alleen maar goed als je natuurlijk ook de muziek goed op beeld weet te krijgen. En dat was natuurlijk ook wel een uitdaging. Hè. Ik film vaak in theaters, muziek, maar Ahoy is natuurlijk een heel stuk groter. Hè. Dus grotere afstanden, groot podium. Dus voor mij als maker was dat ook wel een uitdaging. Maar, wat hier niet om daar te staan? Ongeveer 5-6 cameramensen had ik mee. En dus dat is al vrij veel. Ja, maar schakels dat live of neemt dan alle beeld mee? Nee, alles zitten te monteren dus? Ja, je hebt dus ook wel, je kan ook verkiezen om met een regiewagen te komen. Maar goed, dat loopt behoorlijk in de papieren. En we hebben ervoor gekozen om alles ISO op te nemen. Dus dat houdt in alles los. En dan heel veel spotten en kijken. En waar zitten de mooie stukjes, waar zitten de spectaculaire dingen. Wat een klus. Ja, wel een hele klus, ja. En André is heel vaak wezen kijken van wat vinden we de mooie stukken, hoe doen we het inhoudelijk. Dus het is een heel project geworden, een heel Pink Floyd project geworden. Ja. Dit is absoluut net in de eerste documentaire, maar hoe verhoudt zich deze die stel makker hier? Is dit toch weer even een oors? Ja, ik denk elke documentaire is natuurlijk is weer anders, is zijn eigen verhaal. En, maar ik heb vooral ook op de muziek gefocust, dat je de muziek goed te pakken weet te krijgen. En het verhaal, dat vertelde zich ook eigenlijk vanzelf. Het was gewoon zo bijzonder, vond ik, dat dat krijg je wel te zien. Ja. André, het is nou achter de recht, het hele Ahoy verhaal. Hoe zorgt er nou op waarom? Het klinkt wat zwier, maar toch een beetje historisch kleur, vind ik. Ja, voor u wel. Ja. Zeker. Hè. Het is Zo'n volle Friese groep, maar Ahoy net uitverkocht. Nee, en zo schuiven het net, hè. We zitten net als van, nou staan we in een soort richtje van, hè, want er zijn naast dus genoeg tributes die ondertussen ik Ziggo Dome dagen en weet ik veel wat. Maar voor u via dit gewoon echt weer een soort next level. Om te zeggen, kunnen we dat ik van me kan krijgen. Is het toch spannend, best? Ja. Er ben je achteraf ben er wel een aantal dingen die het heel spannend maken. Cruciaal zelfs. Neem eens een peer. Even als nou, dat zit hem vooral in techniek. En wij worden gelukkig wel heel goed afschermd van de hele productie, opbouw bijvoorbeeld. Want daar hebben we geen stress van haar. En wij kennen ons groep kijk wel. We willen alles weten en hoe het gaat. Maar er ben in de techniek best wel wat uitdaging. Zeg maar, zelfs in de dag voor de show nog. Wat hier we maar een grote projectieboog die net helemaal paste bijvoorbeeld. Die we erin zetten en die weer net helemaal mooi roen. Of net in de goede arm. Nou, die moest ooskomen. Dus die hadden ze in Rotterdam daar nog had een bedrijf nachts bezig geweest. Van nooit je dat maar. En dat moet je hier van de mooie wijze. Dit soort dingen. Nou, dat jaren wij gelukkig achteraf. Want anders dan sliepen we net, zeg maar. En zo binnen nog talloze dingetjes wel. Maar net dat we
moesten ze weken vooraf te zeggen van nou dit wordt hem net of zo. Omdat we er echt stapje voor stapje in een jaar lang naar daar ustarien ha. Maar dan wordt zwithandjes dus. Ja, zeker. Zeker. En net op de verkeep, dat ging hartstikke goed. Maar juist die druk ik. Boem, dit gaat hartstikke goed. En dat wordt dan wel goed. En komt dit allemaal goed. En ons doel wie ik echt, en dat zie ik in de documentaire terug. Wij voeren die mensen de ervaring van 94 waarom. Jan, zeg maar. Maar ja, definieer dat maar eens. Precies. Dus dat wat is dat gevoel? Hè? Precies, dat wil je dus exact in de puntjes moet je dat voorbereiden van ja, wat is dat? Het is net alleen nog het hele showbeeld en alles wat mensen daar heel, wat er dik bovenop lijkt, wat je sjuggen moet en hoe je het spelen moet. Maar de DVD die Pink Floyd zelf ervan maken had van die World Tour, dus, dat is in Earl's Court opgenomen. Dat wie ontdekt. Dus die hier ik hele mooie zaalbeluchting en ik wat mooie trussen in de zaal. Nou, we hadden eigenlijk die net alleen het podium, maar ik de hele zaal hebben ik precies zo ompakt. Dus die minder Kuip, maar meer Earl's Court. Juist, dat kwam ik in, omdat we zijn van ja, het weer wel Kuip, maar die hier geen dak. Nou, dus, en nou hebben we een dak, wat kennen we dan? Nou, dan is Earl's Court zo'n idee, want het gaat om de herinnering van de mensen. Die kennen die DVD ik, dus die komen daar die zaal binnen en die zeggen daar eigenlijk alle details van hoe ze het op hun netvlies hebben, zeggen waarom. En we hadden ondersteund met een hele mooie expositie van Charles Beterams. Dat is een van de grootste verzamelaars van Nederland. Die had een hele mooie expositie maken van Pink Floyd uit die tijd. Maar ik van het begin en alles tot het eerste concertcontract in Ahoy bijvoorbeeld. Wat het originele contract. Op het laatste moment, volgens mij 2 weken voor de show, had ons management nog een oude VW Golf Cabrio op een kop tikt, die toen sponsor wie van die World Tour. En daar reden toen van die autootjes rond, golfjes, met Pink Floyd erop. En Rolling Stones hier in de Rick en weet ik veel wat. En die had die auto gekocht en oppoetst en die stond daar ik mooi. Nou, dat ben dus even een krek weer van die dingen. Wat gewoon hartstikke mooi tot de verbeelding spreekt, zeg maar. Ja. Wilfried, wat hast toen nog gedaan om die te verdiepen in dat verhaal van de Kuip, in dit geval de tournee vanwege Earl's Court? Hast u die dvd's jongen? Wat hast die of juist net? Van tevoren heel veel, vooral van de Kuip heel veel gaan kijken. Wat hast u ook dezelfde camera-shots die bijvoorbeeld dat in die dvd ziet of net? Nee, dat niet. Nee, Safir dus net niet in. Ik heb eigenlijk altijd mijn eigen manier van hoe ik een concert wil vastleggen. Ja. En daarbij is een gimbal, hè, dus een steadycam op het podium is natuurlijk heel belangrijk. Nou, dat heeft Tanja, een cameravrouw, hartstikke goed gedaan. Ja. En, maar dat doet toch nog net, zeker? Dat hadden ze nog niet, nee. Dus, is dat nog een overwaging voor die West? Van, wist wat, ik zag in die DVD even de camera shots. Ja. Dan weet ik ongeveer, die is die daar, die is die daar, die is die daar. We gaan letterlijk zo filmen weer. Dat is net een overwaging weer. Nee, het was sowieso ook wel een hele over strijd. Maar kijk, een Ahoy filmen voor mij was natuurlijk ook heel groot. Ja. En je weet dat de Kuip is natuurlijk, dat is nog groter. Dus de cameraposities zijn sowieso helemaal totaal anders. Ja. He, dus dat is. Maar hoe fanatiek is het worst? Hè? Ja, dat klopt. Maar het leuke was wel bij de mensen van het licht bijvoorbeeld, hè, die dezelfde lampen weer gingen gebruiken die toen ook gebruikt werden. Die gingen er helemaal. En dat heb ik dus in de documentaire wel gefilmd om dat ook over te brengen. Zeg maar. Een heel mooi voorbeeld is bijvoorbeeld de analogs die. Ja. Echt, dat volgens mij het laatste schroefje van een versterker nog zeggen dat maakt analoog. Ik hoor drill even, maar dus daar kun je heel viering in dus. Klopt, ja. Dat had ik ook verder in kunnen gaan, maar ik was du hast het mooi blij bij dat het zo zou gaan om het gewoon het verhaal goed over te brengen en te laten zien. Ja. Hoeveel materiaal had je van het sketten? Ja, uren sowieso. Hè. Als je 6 camera's hebt en je 2-3 dagen gefilmd ook. Hè. Niet alleen de laatste dag. Hè. De eerste 2 dagen was zittend en de derde dag was staand. Hè, dus dingen zijn wel opgeknipt. Maar ja, ik denk totaal 60, 70 uur totaal. En wat is nou hoe de lengte? Ja, en dat brengen we terug tot 25 minuten. Ja, 24 minuten. Maar is natuurlijk... Kill your darlings. Komt er nog een soort director's cut of net? Nou, dat zou wel leuk zijn. We hebben ook al wel het idee om misschien nog een vervolg te gaan maken. Maar dat first things first. Maar nee, ik denk dat deze 50 minuten heel mooi is om te laten zien van... als je hoort van een band uit Friesland heeft Ahoy gespeeld. Oh ja, oké. En dan, dat is natuurlijk al een mooi verhaal. Maar op het moment dat je het ziet...
dan denk je van wow, oké, dat hebben ze toch wel even wat neergezet. Ik weet het eigen ervaring als documentairemaker, je krijgt soms cadeautjes. Terwijl mensen die er niet spontaan ruzie kijken, of een discussie. Of de flikkert inderdaad de stoel om, weet ik veel. Hè? Ik bedoel, als ze nog cadeautjes krijgen als documentairemaker tijdens het filmen. Ja, nee, maar ik denk gewoon wel de spanning ernaartoe, de beleving met z'n allen. Hoe kost dat vastlezen? Ja, door gewoon overal bij te zijn. Ja, maar had dat wat witte te vatten, die spanning? Ja, ik vind het wel. Ja. Ik vond het ook mooi bijvoorbeeld het vuurwerk. Hè? Het is een hele kleine, is weer een onderdeel van de show. Maar van tevoren moest ik wel precies weten van waar gaan we staan. Dus dat werd afgetekend met tape. Maar op het moment dat dan de eerste knallen de lucht in gaan, ja, dan mensen schrokken zich laplazers. Dus de voorbereiding, ja. Dus het hele lachen met elkaar van wow, wat gaat hier allemaal gebeuren? En dan, dan weet je wel dat er wat gaat komen. Ja. En natuurlijk de reacties van het publiek. Hè? We hebben alles gefilmd. Het zijn natuurlijk hele fanatieke fans. En die ook heel kritisch. Dus na afloop toch echt zeiden van wow, dit was toch wel... die waren ook onder indruk. En dat is natuurlijk wel mooi dat je de reacties ook hebt. Hè? Ja. André, dus zei het te leven. 2 keer zittend en 1 keer staand. Ga je daar wat merken nog op het podium? Is dat nog de dynamiek van spelen of maakt het niks uit? Ja, dat is zeker oor. Het wie zei dat de laatste show van de treien die wie deels steend, deels zitten. Dus de vloer wie steend en de tribune wie zittend uiteraard. En dat wie de eerste shows. En wij kregen eigenlijk best wel volle opmerkingen van de seated tickets die verkochten heel goed en die winnen samen voort. Dus we hebben echt weer behoefte aan een extra zitten. Dus daarom weer die oren 2 is beslist om dat fully seated te gaan doen. Maar dat merkst wel. De eerste 2 shows wie een zittend, dat is gezapiger of ook net zeggen, maar het is wat statischer, zeg maar. En daarom vind ik nou wel mooi dat die laatste show, het deel zittend en het grootste deel steend weer. Ja, dan ga je het wel wat meer over een popconcert, zeg maar. Ja, met rumoer aan de bar en de pilsker. En mensen kunnen wat meer bewegen. Dus dit weer wel een hele mooie laatste. Die afsluiter weer wel echt een gek dat die dynamiek ik nog even mooi vast te houden weer, zeg maar. Ja. Nou ben je wel wat wend, maar ga je reacties krijgen en zit daar toch nog gewoon bij van ja, nee, maar in 94. Zat. Ja, hè? Ja, zat. Ja, dat moet ik. Ja, ik bedoel positief. Hè? Ja, zeker, nee, klopt. Dat bloedt altijd. Miste er ergens nog een solo of een toon of een akkoord? Nee, het is altijd de reacties. Het is altijd smaak. En het is altijd een vooropgezet, of hoe moet je het zeggen, een keuze die mensen maken van... Ja, sommigen die hadden er niks mee. Die zeggen, ik hoor het bij het origineel. Nou, dat is ik prima. Dat moet ik vooral, zeg maar. Dus daarin meer. We hebben eigenlijk echt wel hele goede reacties hierop gaan. Op opvallende... Ja, daar ben ik altijd wat azijnpissers bij natuurlijk. Ja, maar dat maakt het ook wel leuk, toch? Dat het wel mooi. Ja, dat vind ik best mooi. Dat jij het ik zei. En het is ook interessant om die eens uit te jaren van... waarom kiest er dan bijvoorbeeld heen? Als het van tevoren al wist dat het net een ding is bijvoorbeeld. Dus ja, van alles. Dus dat is een heel gemêleerd verhaal. Ja. Hier wordt de indruk dat er een heel soort mensen wie die concerten werkelijk meemaken houden. Maar hij is natuurlijk een enorme Pink Floyd following. Die gaan net alles jongen natuurlijk. Nee, ja, dat merk je wel. Ik in de reacties. Heel veel mensen die er toen bij waren. En dat is het mooie van 94. Het is al een skoflien, al 30 jaar. Maar het zit nog wel binnen onze generaties. Dus ik ben er zelf ook geweest. Dus mijn generatie, mijn leeftijdgenoten, die kenden er komen, die ben daarbij geweest. Dat wie ik de grote kracht dat dit nog te vatten weer, 94. En 80, 70, dat wordt alweer een nieuw verhaal. Dus dat weer mooi, maar hun band ging ik weer mee. Of de jeugd van nou, die zegt ja, maar Pink Floyd is het helemaal. En dat is een hele grote groep van jeugd die het echt weer helemaal shut zitten met Pink Floyd. Die wieren daar nou ik. Dus het weer van, 18 tot 90. En dat is fantastisch om te zien. Dat alle generaties daar komen. Dus ik een heel groot part die alleen nog de verhalen weten van die concerten. Hoe test je intussen bij zo'n band gevoelsmeertig dan even?
Best ik een beetje Pink Floyd worden niet tussen? Of is het toch nog een soort ver van mijn bedshow en dat is Engeland, dat is een andere wereld? Of had toch gevoelsmatig, ik bedoel puur gevoelsmatig, is toch een connectie met zo'n band? Nee, maar de muziek. Had ik dat gevoel. Dat is echt... Wordt het een beetje ik van diezelf of ja, niet? dat werd echt van mezelf, maar ik van de band. We spelen het net meer na. Als deze band... Je bent het best wel worden We eigenlijk. bent worden. Als deze band dit speelt, dat zou ik mij nijen steken. Maar ik denk zelfs dat als we iets oors symfonisch zo'n spelen, dan klinkt het als Pink Floyd. Dat is het. Ik ga persoonlijk net zo heel vol maar de band Pink Floyd. Ik ben eigenlijk al de zaggerijn en die vecht elkaar de pan uit. Ik ben wat mopperende oude mannen, hè? Juist, het is net heel sympathiek en daar ga ik eigenlijk helemaal net zo vol mee. Ja. Maar die muziek, ja, dat is het. En die band had zich ondertussen zo ontwikkeld dat het is. Dus als wij op het podium staan, zit er ik net meer iets in van we moeten het zo goed mogelijk naspelen, maar we kunnen het gewoon spelen. En we kunnen ons eigen erin lezen. En dan weten we zeker dat het zo klinkt. Ja. Wilfried Verdij, wie is toe of best wel intussen een Pink Floyd liefhebber worden of net? Nou ja, ik was het niet. Heel eerlijk. In mijn jaar naar dancefeesten. En ik ben trouwens zelf drummer. Hè. Ik veel ska, funk, altijd gespeeld. En dingen met gitaarsolo's. Dacht ik altijd van wow, in de band ook. Maar nu ben ik zelf ook ouder en je hoort, nee, maar heel eerlijk, je hoort de nummers hoor je vaak en nou op een gegeven moment heel veel gemonteerd. Dus ik begin nou de solo's vind ik super. Je herkent de nummers meer. De grote nummers, The Wall, die ken ik allemaal wel. Maar nu, je gaat het waarderen, zeg maar. En niet omdat ik nou die documentaire gemaakt heb, maar ik vind het nu vind ik het hartstikke mooi. Dus dat is ook wel weer grappig natuurlijk, hè? Dat je ook door een documentaire je eigen je muzieksmaak, je dingen die je waardeert, dat je er ook anders naar gaat kijken, zeg maar. Eigenlijk ben je zelf ook je eigen kijker, hè, op dat moment. Ja. Maar we leren eigenlijk dus het Pink Floyd project kennen en net zozeer Pink Floyd zelf dus. Daar komt het denk ik een beetje op del. Ja, maar alleen door het project wat ze gedaan hebben, hè, dus door die 30 jaar geleden hetzelfde weer in de Kuip na te spelen, die beelden zitten natuurlijk ook in de documentaire. Een aantal hè, van YouTube, de vage beelden die mensen met hun eigen dan binnengesmokkelde camera gefilmd hebben. Daardoor ga ik terug naar die tijd. Dus dat hele tijdsbeeld. Op die manier leert eigenlijk weer wel kennen. Maar het gaat over Pink Floyd Project, dat klopt. Ja. En de passie van hun voor de muziek, dat is natuurlijk ook hartstikke mooi. Ja. André, op dit stuit richting Spanje begreep ik. Het komen we tournees hoor, genoeg plannen dus. We hebben een heel volle plan. We gaan nou in maart naar Spanje daar voor shows. Om eens even te proberen van hoe gaat dat in Spanje. Wat voor zaal ben dat? Ik theaters. Dus ik de harmonieachtig grote zaal over de fjouwer. En terug de shows in Ahoy, longt het buitenland wel. We hebben er is serieuze interesse toont in Duitsland, Oostenrijk, Zwitserland. We krijgen terug de beelden en alles van Ahoy en de tours die we nou spelen, zelfs omvragen uit Libanon en uit Cuba en weet ik veel wat allemaal. Ja, hoe serieus dat is, weet ik net. En dat is absoluut net aan de orde. Hè. Wij focussen dus nou in eerste instantie op Europa. Ik moet zeggen, we focussen gewoon op Nederland en wat we hier doen. En het is superleuk dat de interesse dus nou wekt is en dat er stiekem dat buitenland ik wat begint te lonken. Ja, dat word je als band wel natuurlijk, denk ik. Ik kan me wel voorstellen dat je hem die sprong nog naar Spanje doet. Je kist heel grote bandjes pakken dan een Lieds VW-busje met 12 versterkers en een instrument. Ja, dat kun je hem net doen. Hè? Je moet de volle heger al inspringen als je hem daar begint, denk ik, of net? Ja, nogal. Dat houdt wel wat in. Hè? We zijn een grote groep. Dat bedoel ik, maar ik technisch, ik denk dat je hem de show voor het goede deel zetten wil. Ja, het is 1 op 1 zoals wat hier in de kist als het ware net met op 0 beginnen, echt net in het boetland. Nee, de spanning bij u en ik bij de productie is met name en ik dat we denken van het met tenminste zou wijzen zoals wat je dagen, maar misschien moet er nog wel wat even een extra stap
stapje bij om het daar goed te doen. Maar dat weet je net. Daarmee wordt de investering en het hele avontuur nog wel heel gigantisch groot, denk ik. Ook net. Ja, dat klopt. Ja. Dat klopt. Wij gaan nou deze week zitten wij in de Harmonie en hebben dress rehearsals voor die show. Die wordt helemaal opbouwd. Dat is puur om nog eens even goed te zien van stiet alles nog, is alles goed? Want The Wall, we dachten het met The Wall, dus net met de Ahoy show, maar met The Wall 40 Years die we nou op dit stuit net spelen, maar die daar verkocht is. Ja, dat moet allemaal weer even weer in de vingers. Het lucht moet weer even goed. Maar alles met mij naar Spanje. Dus we zetten alles gewoon op in een harmonie, zodat er niks vergeten wordt. Weet je wel, we hadden dan alles. Dan weten we van oké, alles is er. En volle trailers kinderen die kant op? Weet ik net. 1, 2, 3, ik weet het net. Maar in ieder geval, alles giet vanuit de harmonie de trailer in, zodat alles in Spanje onkomt. En dat net een muzikant zegt, oh, ik ga mijn gitaar vergeten. Ik neem het even als voorbeeld, is het wel. Dus het houdt wel wat in. Ja, en de promoters die daar natuurlijk ik al een jaar bezig zijn om die sale goed te verkeerpen. Ja, er werkt het ondertussen heel wat om mij. Ja, en ze zijn op 1 januari allemaal uitverkocht. Ja. Dus dat gaat ik best. Ja. Mooi man. Waarom naar de documentaire? Hoe heet die? Wanneer wordt die released? Komt die online? Hoe is die te zien? Maar meestal van Batelli of komt die gewoon op YouTube? Het verhaal van de... Maatje even reclames worst. Oké, even reclame. Nou, hij komt binnenkort online. Wat is dat? Jeetje, die datum. 16 maart. Dus snel. Op YouTube. Dus iedereen kan hem dan gewoon zien. Hij heet Op weg naar Ahoy. Naar aanleiding van Pink Floyd in de Kuip 94. Dit is in de RTM in Ahoy opgenomen. Het is een hele mooie compilatie van uw beginstuk van hoe ben wij de repetities ingegaan, de spanning just erin waarom, hoe ben wij naar Ahoy reist en de voorbereidingen in Ahoy tot de deels van de show. En leuke insight verhalen daarbij. Het beste spanning gewoon echt van ons. Het is magnifiek filmd. Het ziet er echt hartstikke mooi uit. Ik ben super trots dat dit stukje er is. En ik wil mooi, het is een begin van nog wat een langere docu waar we meer uit einzetten. Ik van wat het tribute verhaal nou voor u betekend had. Nou ja, dat is eigenlijk een volgende stap om daar wat meer inhoud ik nog rond te gaan. Maar dit is een heel mooi voorproefje van uw avontuur als Frieske band naar Ahoy. Wilfried, komt dus een deel 2, begreep ik? Misschien wel, ja, maar er is zoveel te vertellen. Ja. En, er komt nog een vervolg als het ware. Ja, want kijk, nu zitten natuurlijk dingen wel, het verhaal van Ahoy, maar de band is veel groter. Er zijn veel meer verhalen in de band. Hè, dus daar kon er jammer genoeg nou niet helemaal op toewijden. Maar er is genoeg te vertellen. Het blijft gewoon een mooi verhaal en het gaat steeds verder. Hè, dus, en de titel? Deze Op weg naar Ahoy. Hè, dus alles wat er in Rotterdam toen is gebeurd en wat er nu is gebeurd. Ja, en een aantal dingen niet. Hè? Vertellen we niet. Hè? Het waren 3 hele mooie dagen in Rotterdam. Ja, hè? Ja. Precies. Dank u wel. Nee,